Zorg dat u erbij bent. Maandag 29 januari vindt hier achter mij bij Theaterhotel d'Oranjerie in Roermond de nieuwjaarsreceptie plaats van Ondernemend Limburg. We staan aan het begin van 2024, een nieuw jaar vol kansen en uitdagingen. Maar eerst heffen we met z'n allen het glas. We hebben voor u een interessant programma samengesteld met onder andere Caroline van der Plas van de BBB en Otto Raspe, onderzoeker bij de Rabobank. Zij zullen beide hun visie geven op de kansen en uitdagingen voor Limburg. Tot slot zal buurtredner Ver Kousen op een humorvolle wijze het programma afsluiten met zijn kijk op Ondernemend Limburg. Na afloop van het officiële programma is er uitgebreid gelegenheid om samen met elkaar te netwerken en het glas te heffen op het nieuwe jaar. Ook u als agrarisch ondernemer van Limburg en lid van de LLTB bent van harte uitgenodigd om hierbij aanwezig te zijn. Heeft u zich nog niet aangemeld, dan kan dat alsnog bij de LLTB. Graag zie ik u dan. Proost!